slimste mens. De slimste mens is jarig en daarom hebben we een feestmutsje voor Maarten van Rossum. Nee, dat is niet waar. Dat is een grapje. Ik zat er al de hele dag op de verheug om dat te zeggen, Maarten. Oh, en je dacht dat ik het wel op zou zetten dan? Nee, wel nee. Ik haal het niet in mijn hoofd om het hierheen te halen. Ik wou het gewoon zeggen. Die woorden wilde ik uitspreken. Okay. Ik begin opnieuw. De slimste mens is jarig en daar mogen onbekende mensen, gewoon Nederlanders dus, die het beter weten, meespelen in de jubileumeditie. 10 seizoenen oud, het beste bekeken programma van NPO 2. En dat is voor een heel groot deel te danken aan deze twee heren. Als er nou iemand is die zich heel stoïcijns kan tonen, dan ben jij het wel. Met andere woorden, je hebt... Je hebt een totaal pokerfan. Nou, nee! Fan van Nick en Simon? Verschrikkelijk. In het IJsselmeer verzuipen. En zo snel mogelijk. Hierin overtref je Maarten nu. Ja. Nou, die mogen ze ook verzuipen. Freek Vonk werd dit jaar lelijk gebeten tijdens de opname voor zijn programma. Maarten, ik neem aan, jij hebt meegeleefd. Ik sta volledig achter de haai. Ik had nog iets meer doorgebeten als haai. Over wie heb ik het? Terence Dublin? Ja, zeker. Ja. Je kijkt er verzaligd bij. Nou, dat heeft wel een unieke stem natuurlijk. Ik vond haar fantastisch, ja. Ja. Maar misschien moet je toch vertellen dat ze in de eigen braaksel gestikt is. Philip, toen het begon, werd het eigenlijk voorgesteld als een eenmalige zomerbaan. Jullie zouden dit 1 keer doen. Ja. Kon je je ooit voorstellen dat je 10 seizoenen later hier aan tafel zou zitten om een jubileumeditie te vieren? Absoluut niet. Sterker nog, de producent die zei grappend tegen ons: let op je 75 sta je hier nog. En zei, ah, joh, hou op. En, nou, hoe ver zijn we daarvan verwijderd? Nou, nog een jaartje. Ja, voor jou. Nou ja, jij 1,5 jaar. Maar... Ja, anderhalf jaar. Ik wil graag de indruk wekken dat hij een decennium jonger is, maar dat, dat is niet waar. Is het een feestje, Maarten, dat het zo lang staat? Ik vind het natuurlijk wel leuk dat het zo succesvol is gebleken, ja, zeker. Wij weten waarom wij het leuk vinden, maar wij zijn ook benieuwd waarom het voor jullie als duo zo leuk is. Waarom is dat, Philip? Je bedoelt Maarten en ik? Ja, ja, wat er tussen jullie gebeurt, waar wij zo graag naar kijken. Ja, nou ja, we zijn natuurlijk... het is een beetje zo gegroeid. Hè? Ik weet niet of ik... Het is vanzelf toch een beetje elkaar gaan plagen. Jij mij meer dan ik jou. Ja, het is een beetje Jut en Jul. Ja. En ik moet zeggen, ik vind het wel leuk om jou dan een klein beetje te pesten, ja. Ja, dat lukt je ook aardig, ja, moet ik eerlijk zeggen. En dan begin jij weer van, we gaan nu en dan val ik weer even in. Ja, dat is ik heb zo'n hele voorraad van die dingen. Ja. Maar hij maakt je ook heel leuk aan het lachen, Maarten. Dat vind ik het leukste. Ja, ik lach. Ja, iedereen beweert altijd dat ik nooit lach, maar dat is gewoon flauwekul. Als het leuk is, lach ik. Kennen jullie elkaar voordat jullie gekoppeld werden voor dit programma? Nee, nou, ik geloof dat we wel eens een keer in de hand... Misschien ja, elkaar in een studio of zo. Maar... Ik kende Philip van het nieuws. Ja, tuurlijk. En dat was het. Ik kende Maarten van columns. Ja. En in welke mate, want we willen allemaal in de droom geloven, de magie... in welke mate is het gescript? De dingen die je vraagt bijvoorbeeld aan Maarten, bedenk je die ter plekke? Of? Meeste wel. Kijk, het meeste is... Kijk, natuurlijk, het programma is gescript verder. Maar ja, dat ontstaat zo. Ook al omdat Maarten niet te scrippen is. Of nee, niet zoiets, ja. Te scripten is. Dus hij komt altijd met dingen die ik ook niet van tevoren weet. Dus ja, af en toe dan val ik ook stil. Want dan kan ik fijn doorpraten. Ja, precies. Ja, dan zie je Philip denken, dat wordt er toch uitgeknipt. Dat is ook zo natuurlijk. Het is een gecomprimeerde versie. 1 uur 30 minuten of zo, en er blijven 40 minuten van over. Ja, dan gaat nog 20 minuten af voor het ombouwen. En nou ja, goed, er moet een half uur uit of zo. Ja. Waarom gaat het nu gebeuren met onbekende mensen? Zijn de BN'ers op? Nee, helemaal niet. Dat gevoel heb ik wel eens, denk helemaal. Dat je dan wordt aangekondigd dat er weer 3 nieuwe zijn. En dan denk ik van, ik wist helemaal niet dat BN'ers hem waren. Nee, maar... Ja, je moet dat woord BN'er moet je ook met een beetje met een korreltje zout nemen. Want het aardige juist van het programma is dat het allemaal BN'ers zijn die nog net geen BN'er zijn. Dus, die worden het eigenlijk. Ze willen het worden, ze zijn op weg te worden. En het zijn dus niet de BN'ers die je overal ziet. Dat maakt het aardig. En wat de onbekende Nederlanders betreft. Ja, er zijn natuurlijk heel veel mensen die reacties hebben we ook wel gehad. Die zeggen van, als ze op de bank zitten te kijken. Nou, weten ze dat niet? Nou, dan weet ik wel beter. Dus we hebben de mensen de kans gegeven om dat eens te laten zien. Toen hebben we 18.000 aanmeldingen gekregen.
18.000? Tot onze grote verrassing, moet ik zeggen. Hoe hebben jullie daaruit geselecteerd? Ja, geen idee. Het kan nog niet zo doorgaan. Ze zijn nog bezig. Wij in ieder geval. Ja, ze hebben het me uitgelegd. Het is een heel systeem. Ja, dat hebben ze heel netjes gedaan. Niet aan mij hebben, dat hebben ze mij hebben niet verteld. Nee, maar je hebt er niet naar gevraagd natuurlijk. Nee, dat is waar. En dus, ja, er is een heel systeem van mensen die moesten dan lijstjes invullen. Als ze fouten maakten, dan vielen ze meteen af. Enfin, uiteindelijk bleven de mensen over die geen fout hadden. Ik bespaar je alle details, maar dat hebben ze heel mooi gedaan. En uiteindelijk waren er dus, het moesten natuurlijk toch geloot worden uiteraard. Maar goed, uiteindelijk waren er 8 mensen over. 8 mensen over. Van zeer diverse pluimage. Van een docent luchtvaart, een docent... klassieke talen, een beautyblogger. Een ballonnenverkoper. De ballonnenman. De ballonnenman, die zegt ijzers. Nou begrijp ik ook dat je meermaals Europees kampioen ballonvouwen bent geweest. Nou zie ik daar, naast jouw stoel zie ik daar een paar... Ja, ik dacht jullie willen vast natuurlijk wel een klein beetje zien van... Ja, we willen dat graag zien. Ja, dus heb ik daarom natuurlijk gisteren nog even snel een presentator van een quiz gevouwen. En dan kan het natuurlijk de ander ook niet ontbreken. Want ja, als we dan toch een quiz doen, dan moet er ook iemand aan de stoel. Lijkt sprekend. Ja. Maarten lacht. Ja, heel veel, heel veel. Je hebt eerder gezegd, Filip, dat je dacht dat de formule eigenlijk niet zo goed zou werken met onbekende mensen. Ben je daarop teruggekomen, nu dat je dit zo hebt gedaan? Ik heb nooit gezegd dat de formule niet... Oh, dat heb ik wel laten... Ja, dat heb ik wel eens gezegd. Nee, het werkte uitstekend. Okay. Het werkte uitstekend met de mensen, ja. Maar ze waren wel in combinatie met een aantal finalisten... of mensen die het al heel goed hadden gedaan in voorgaande programma's. Die hebben we teruggehaald. En ze zijn dus de confrontatie aangegaan met die onbekende Nederlanders. En dat werkte ontzettend goed. Dat was heel leuk. En al de bedweterigheid, Maarten, van de mensen thuis op de bank... die steeds beweren dat ze het beter kunnen. Hadden ze gelijk daarin? Of werd het wat bescheidener, zeg maar, de studio? Daar kunnen we niets over zeggen. Nou, een klein beetje, toch? Contractueel heb ik mij verplicht. Zijn BN'ers slimmer? Het gaat niet om wel of niet slimmer. Ze deden het goed. Het waren ontzettend leuke kandidaten. Zullen we het hierbij laten? Hele leuke kandidaten. De chemie tussen jullie is in ieder geval al seizoenenlang hetzelfde. Even kijken. Maarten, weet jij wat Dominique Strauss-Kahn tegenwoordig doet? De zaak in New York is geschikt. En toen heeft hij nog een rol gespeeld in de zogenaamde Carlton-affaire. Waarbij wilde seksfeesten werden georganiseerd in Rijssel. Ja, waarom hij dat in Rijssel doet, is mij duister. Maar dat is de laatste plek op aarde waar je een seksfeest verwacht. Het is wel een leuke stad, hoor. Ja? Ja. Ja. Mooi oud centrum, jawel. Maar ben je er ook doorheen gereden dat je denkt, seks? Je bent heel ontremd, zou ik zeggen. Daarom is het zo leuk om naar jou te kijken. Heb je ook wel eens gehad, Maarten, dat je na de uitzending het een beetje goed moest maken met iemand? Ja, heb ik ook wel eens gehad. Met wie? Met Sylvana Simons. Wat had je gezegd? Ja, dat kunnen we nou niet herhalen eigenlijk, hè? Ja, je was een beetje scherp. Je was een beetje te scherp, ja. Ik het zo zeggen. Eindredactie vond dat ik dat nog iets over moest zeggen. En toen heb je excuses aangeboden. Ja, het is een heel ingewikkeld verhaal, maar op een goed punt was het puur retorisch, was het scoren voor open doel. De keeper had het doel verlaten en was op zoek gegaan naar een armband achter het doel. En nou ja, schoot hem erin. Je hebt het goed gemaakt daarna. Ik heb het goed gemaakt, dus ik denk dat ze nu in vrede met mij kan leven. Het was een absoluut charmante kandidaat. Zonder meer, Filip. Ja. Je hebt eerder gezegd, Maarten, als Filip ermee stopt, dan stop ik ook. Ja, zo is het nog steeds. Nog steeds. Ja, want ik zei voordat Filip stopte was... dat hij in Corsica van een rots gevallen is, ik noem maar wat op. Laten we dat ook even afkloppen. Ja, dan krijg ik natuurlijk een jonge blonde vrouw, sorry. Maarten? In zo'n glitterjurkje, ja, dat wil ik helemaal niet. Filip gaat wel door als jij stopt en je wordt vervangen door een jonge blonde vrouw. Ik kan dat niet aan. Dat klinkt als liefde. Wat zeg je? Dat klinkt als liefde. Toch? Ja, als genegenheid. Ja. Genegenheid. Het loopt lekker. Ja. Dat vinden wij ook, maar we zijn, als mens wil je alles te weten erover. De redactrice van het programma zegt van als u daarheen gaat, denkt u dan, oh, het is een feestje. En toen moest ik haar toch corrigeren. Ja, want ik hou helemaal niet van feestjes, moet ik er direct bij zeggen. Maar ik vind het heel prettig om te doen. Ik vind het zelfs wel eens gezellig. Ja. Dat is al maximale winst. De slimste mens, de slimste versus de rest begint aanstaande maandag om 8:55 op NPO 2.
Heel erg bedankt, heren, voor alles. Dank voor het kijken. U thuis, dank aan al mijn gasten. Heel goed weekend. Heel graag tot maandag. Ja.